20 seconden in de geluidsmeter. Klets gerust even door hoor. Ja, een hele goeie joene en welkom bij Iepen Up Live. Ik zie je boeten en achter me is Harmonie. Want daar vindt Joet namelijk de 40ste editie plaats van het Noordelijk Filmfestival. En als aanvulling daarop hebben wij bij Iepen Up het Queer Cinema Filmfestival. Het wordt een hele mooie joene, we hebben hele mooie performers en we gaan in gesprek met hele leuke sprekers. En voor nu schakel ik oer naar binnen, want daar is Jacco. Jacco, litte jere. Ja, hoi Julia. Ja, welkom bij Iepen Up Live, hier in de Zeel. Ondanks dat je het in oer duizenden mensen gratis naar de film, maar toch nog fijn dat Jim je al hier binnen. We hopen op een leuke uitzending. Als u Hollands bent en u verstaat geen Fries, kijk even iemand aan die er Fries uitziet als er Fries wordt gesproken, als je het niet begrijpt. Kijk, die twee hebben elkaar al gevonden hier, heel goed. Dan wil die dat misschien wel een beetje uitleggen of vertalen. En binnen jou Fries en verstaan je ook geen Hollands, zet dan even in die er Hollands uitzet en die wil je dan misschien ook wel helpen. Ja, van mijn eerste gesprek ga ik even zitten, want dan zijn we op liek niveau. Even een applausje voor Job Tichelman. Job, welkom. Wie ik ken Fries praten, want toen komst van origine van Cubaat, hast u vast een soort Fries get. Ja, ik heb zelfs leren lezen en schrijven in het Fries, maar het is niet mijn moedertaal, dus Nee. ik houd liever bij Nederlands. Nou, helemaal goed. Dan over dat zijn. Ja, jongens, Job, die ken je hem, denk ik, haast wel. Of je hem haast in werk haast was, jongen. We gaan even zien naar het scherm, naar de trailer van wat deze week al hier op tv weer. Een famke is een famke, een jongen is een jongen, dus tussenin zit eigenlijk niks. Even een plaatje, Harm. Harriet? Harriet, sorry. Ja, mijn zus die hier een jurkje zo en toen dacht ik van ja, waarom ken ik dat eigenlijk net? Ik had wel graag altijd als zus gewild, maar niet op deze manier. Lekker slecht? Ik ben net lesbisch, een man verkleed als vrouw. Ja, dat is best wel schrikken. Ik ben een vrouw en ik wil eigenlijk vrouw wezen en vrouw worden. Ja, wat mij dit nog zeer voor zijn. En wat kan ik voor u doen? In het kort gezegd, hakkie-takkie weg, zeg maar. Oké. Je tevredenheid, hangt dat dan nog wel af van zo'n operatie? Ja, maar dat ding moet weg. Slagsaanpassing, dat ding moet weg. Ja. Dat het ding. Ik voel me straks wel een gerecycled mens, dat ze gewoon alleen op de wal of wat. Nou, die brengen ze dan bij de Chinees. Dus wat van een mooi omheen. Oh, dat is een goede look zeker. Ja. Ja, ik bedoel, ook eerst op het eerste moment nog op denken van, nee, toch? Was het nog wel Santi? Nee. Is dat wel, ik wel eens een vriendje. En ja, dat heb ik meestal gezegd. Toen ik Harm kennenleerde, dat weet toch wel heel anders. Ik denk dat Harry het mooie maffia er wel, in mijn gevoel. Nee, maar ik ga er wel voorzichtig en doe dat het hartstikke klappen wordt meer. Maar net dat ik er nog seksueel van. Maar wel dat in muziek. Nou, applausje even. Job, kom erbij. Eerst maar even voor de sale. Waar had deze docu al al zien? Oh. Nou, jongens, dat werd nog even naar uitzending gemist. Want daar is Rick op de Sjen. Hij wie van de week weer op televisie. Mevrouw Faber, die het eigenlijk slaat op beide hoofdpersonen. Dus hij zei, eigenlijk weet iedereen wel waarom ik die film uitje woer. Dus dan is om mij de vraag van, doe je op besletten hier van, ik ging die film uitje. Gebeurde er echt wat je over verwachtest? Nee, want aanvankelijk gingen we de film maken omdat Harriet op dat moment druk bezig was een ontmoetingscentrum te bouwen aan haar huis. Samen met Sippy voor transgenders en homo's, lesbiennes. En zij zag dat als een buitenkansje om wat promotie voor haar ontmoetingscentrum te maken. En op dat moment was Sippy nog niet echt bereid om mee te doen aan de film. En haar vertrouwen hebben we langzamerhand gewonnen. En toen hebben we de film kunnen maken die we hebben gemaakt. Ja. Namelijk over Harriet en Sippy. Juist.
En daarin, volgens mij, bist u ook verrast. Terug was het eigenlijk daar ontroffen en hoe dat sociaal werken in Wommels en omjouwing. Kun je daar wat toe vertellen? Nou, ik ging een korte film maken. Ik ging die opnemen in Wommels en Cubaert. En die ging over een bouwvakker die vrouw wilde worden. Fictief, volkomen toevallig. En toen bleek dat Harriet daar woonde. Zo een hebben we hier ook, zeiden ze toen we een filmlocatie aan het zoeken waren. En toen viel mij op hoe vanzelfsprekend Harriet zich door dat dorp bewoog. En dat iedereen het volkomen normaal vond. En het leek helemaal geen issue te zijn. Dat vond ik ook bijzonder. En waarom voelde hij dat op? Waarom voelde dat opvallend? Hier is toch verwacht dat, Friesland, platteland, dan vind je het moeilijk en dan vind ik maar niks. Ik kom er zelf natuurlijk vandaan. En in Cubaert woonde een homoseksueel stel. En daar was ook deed niemand moeilijk over. Dus ik verwachtte niet dat ze rotte eieren naar haar hoofd zou krijgen. Maar ik vond het toch wel opvallend, mild en warm en vanzelfsprekend. En dacht, dat is toch ook wel de kwaliteit van een klein dorp. Iedereen kent elkaar, dus verschillen vallen enorm snel weg. Ja, had dat ermee te krijgen? Denk je dat het de schaal is? Ik denk dat dat het is, ja. Terwijl er misschien wel eens tocht werd, Friesland rint een beetje achter. In de Ronenstad ben ze volle toleranter, iepener. Ja, ik ben er wel achter gekomen dat dat eigenlijk helemaal niet meer zo is. Nee? En waar leidt dat om? Hoe just dat? Nou, ik denk dat het platteland de laatste 20 jaar gewoon een behoorlijke inhaalslag gemaakt heeft. En in de Randstad had natuurlijk een voorsprong altijd, maar het is misschien een beetje stil blijven staan, waardoor het een beetje gelijk getrokken is. En waarom denk je dat het stilstaan is? Of stil blijven staan. Je hebt in Amsterdam, waar ik woon en lesgeef op ROC, heb je natuurlijk hele grote verschillen. Je hebt eigenlijk hele aparte werelden in één stad. En als je in het centrum bent en in cafés met allemaal hipsters komt, dan is iedereen natuurlijk pro-LHBT thema. Maar als je op de school komt waar ik lesgeef, daar zijn de meeste leerlingen dat juist helemaal niet. Ja. Dus de verschillen zijn er gewoon heel groot. Ja. Wat voor reacties komen er binnen? Heel goed. Ja, verrassend goed, ja. Dat had ik niet durven dromen. Nee, en neem eens wat? Wat krijg je tussen al te jaren? Nou ja, mensen vinden het een integere docu. Ze vinden de humor leuk. Ze vinden en de combinatie van humor en aangrijpend vindt men mooi. Ja. Omdat dit een film is oer het platteland, spreekt het ook een oorpubliek aan als dat misschien een met de Randstadblik gemakken docu is over zo'n onderwerp? Nou, ik denk wel dat Harriet wel iets toe te voegen heeft aan het, hoe zou je het noemen, het genderdebat of zo. Want de meeste transgenders en homo's en zo op tv, die zijn vrij jong. En daar hoort een bepaalde manier van praten bij. Veel Engelse woordjes, een bepaalde manier van kleden. En Harriet en Sippy zijn gewoon echte Friese dorpsmensen. Ze zijn allebei opgegroeid in een dorp. En daar hoort ook een heel eigen manier van praten en eigen humor en zo bij. En ik denk dat, laten we zeggen, de gemiddelde pro-boer Fries zich eerder kan identificeren met Harriet dan met de gemiddelde transgender die op tv is. En daarmee kan Harriet allerlei zieltjes winnen die normaal niet gewonnen worden. Ja. Hoeveel mensen hadden naar Sjoen? Wist dat al? Ja, zo ijdel ben ik wel. 350.000. Dat is van een documentaire helemaal net slecht, hè? Nee, ja, bovengemiddeld. Ja. Ja. En hoe vaak is jouw Sjoen op uitzending gemist? Dat had vast ook wat checkt. Nee, dat weet ik niet. Nee. Hij is nog te zien, hè, deze week op het filmfestival. Ja, morgen draait hij. Ja, morgen. Gisteren Frederik nog mee on tour. Nou, we zijn nu bezig om hem op te sturen naar buitenlandse festivals. Juist. Nou, ik hoop daarop dat ze daar echt terug te komen. Ik kom zo weer bij die. Maar ja, dan wil ik ook even naar de leidende voorwerpen, zeg maar even natuurlijk, van de docu. Oh, dan wordt Sipi onwezen. Hoi, fijn dat je hem er binnen. Goeie, nou, een applausje mij wel even. Goeie Harriet, hoi. Nou ben je hier een bekende Friesen. Hoe viel dat? Dat heel goed. Ja? Ja, echt wel. Ja, maar ik kan me reuze mooi. Ja, maar ik kan me voorstellen, het is zo'n intiem iets. Het gaat over iets persoonlijks. Het lijst in hele zielbleed. Het gaat over je seksleven, hoe dat nou verder maakt, et cetera. Dat is nogal wat, toch? Dat is toch net niks? Nee, dat is ik net niks. Dat klopt. Maar het gaat heel goed. Of wie je hem altijd al wat extravert en iepen? Harriet heel erg, ik net. Nee. Ik ben wel een sluitend persoon. Ja. Maar hoe wie het dan om je die camera op die te krijgen en al die vragen? Nou ja, het moest wel wennen. Ja, maar Harriet heeft me de goed erin gesluipt. Ja.
Ja. Harriet, ik moet die een vreetje. De meest bekende plattelands transgender, denk ik nou, op het moment. Nou, misschien naast wordt er de hele wereld, maar ja, dat zullen we daarnaast nog hebben. Maar we blijven Fries praten, dat sowieso. Ja. Maar we hebben de film eigenlijk op documentaire maken van mensen die dus echt nog op het rond staan om hunzelf te kunnen wezen. En dat is eigenlijk heel belangrijk, want er zijn nog samprotten die net hunzelf binnen in dit kwadeleven wat we eigenlijk maar hebben. Dus daar hebben we eigenlijk van maken. Dus net voor jezelf, maar eigenlijk voor een die een zetten aan. Ik op het platteland van jongens, kom op, wees die zelfs. Maar hoe wist u dat? Dat er een soort mensen in onhikken op het platteland? Kinderen op die nog net uit de kast komen binnen. Dus dat is wel erg jammer. En want we willen eigenlijk dan dat de tolerantie hier in het noorden accepteert wat dat eigenlijk is. Want je bent een mens. We ademen maar in dezelfde lucht in en in dezelfde lucht vooruit. Dus ik ben eigenlijk gelijk. Dus hoe je je dan klaar of hoe je binnen, dat maakt iedereen maar respecteerd worden zat die is. En dat is het allerbelangrijkste. Had het die in het verliezen dan misschien ook wat chin houden? Datzelfde werd oormeester nou chin onhikken. Wat Sipi zei het al van ja, die knikt al. Nou, om de operatie te gingen wel, maar ja, ik ben al meer dan 30 keer als vrouw bent ik al wel gaan te winkelen. Ik heb wel vriendinnen, dus heb ik maar gaan te winkelen. En dat was op zich wel heel goed. Toen dacht ik van ja, dit is dan net wat ik eigenlijk graag wil. Want ik viel me net tussen in mijn eigen lichaam. Ja. En ook weer de finishing touch. En dan is het natuurlijk geweldig. Ja. Hij hemzelf ook zien? Na deze docu op televisie toen er voorkwam? Ja, maar in Utrecht maar de première. Oké. Ja. En toen een week later nog voor de beste van BNN Varen weer er nog. Ja. Dus toen ben we er weer west. Ja. Dat weer hartstikke mooi. Ja. En nou ik thuis met chips en nietjes en cola. En... Ja, want de mensen in de supermarkt zijn je moet meer inslaan, want er wordt een heel soort ophellen. Dus dan. Ja. Wat voor eerste reacties krijgt u nou die film, of krijg je hem eigenlijk, nou die film op televisie? Nou, in principe alle je positieve reacties. Alleen nog maar positief. Respect. Je binnen, echt zat je binnen. Die mensen die dus kennen. Echt, ik werk in de zorg en echt oude mensen die het hem excellent hebben, die ik zei ze van god top. Ja. Top dat je hem dat doggen. Ja. En respect is echt wel het enige, het eerste wat bij hun opkomt. Ja. Nou is het evenwicht heen, want het draait om die. En Doe maakt het wat mij. En Doe zei ik maar terug, met mij sleept worden, zei ze maar erin. Viel het ook als een offer van die? Dat stoommakers? Nee. Viel dat? Nee? En waarom net? Nee, Harriet is mijn allesje en daar doe ik graag alles voor. En het is geen offer, nee. Nee, ze viel ik het net. Nee. Wat dan leefde Harriet? Ja, echte leefde, dit is echt, ja, dat is echt mijn schatje. Ach, nou, zeg eens even. Ja, mooi. Ik had er voor het piekenvel van. Wat nou? Want nou is die film West. Nou hast je bekendheid. Dus zei het, ik wil het voor de goede zaak doen. Ja. Hoort het ook in dat je hem dit oppakken en nou deze aandacht broeken om iets te doen of te helpen? Of... Nou, er wint al naar het krantenbericht van Leeuwte kranten die draaipagina's winnen er al 2 mensen die het aanmelden hebben die het mooi praten willen hierover, hoe we dat alweer oppakt hebben. Zo. En nou dat de trailer op YouTube kwam en bekendmaken waar, toen ben er nog 2 jongens geweest die ik nog contact moest opnemen. Dus in wezen is uw missie eigenlijk al wat slagen. Dus daar ben we heel blij mee. En we hopen dat er nou een heel soort binnen die nou eindelijk komen, jongens. Kom op, kom uit de kast en verdorie, bij die zelfs, win die zelfs. En waar ben je geopereerd? Wie dat? Wie dat hier in Lauwert? Nee, UMSG in Grijs. Oké, dus daar krijg je nog druk. Want je stuurt al die plattelanders die uiteindelijk uit de kast komen. Ja, maar dat was al even een busrijden. Toch? Ja. Dan moet al een beetje om stikstof zijn, denk ik. Dus dan in een bus, dan dat ik weer ja, hoe minder. Ja, juist. Ik geef er even naar Jopte. Hartelijk bedankt. Succes met je missie en je soort, wat wie het aanloophuis of steunpunt. Ja. Succes daarmee. En fijn dat je hem bekendheid zou inzetten willen. En de Iepenhiet. Dus nog even een applaus voor deze 2 mooie mensen. Dank je. Ja, Job. Dus zei ik wilde wel mij naar het Boetenloon, want volgens mij ken ik daar ook wel iets mee. Dus die speelfilm, hoe die bouwvakker, die stiert nog even stil. Maar komt die er eigenlijk wel? Ja, die is afgemaakt. En die heeft ook 1 keer gedraaid, maar die hoeft niet
verder verspreid te worden. Nee, oké. En nou zie ze van naar oorleiding van deze docu pakken we dit op en die bekendheid willen we broeken om. We hebben sto die naar je bekendheid als filmmaker van broeken. Wat heeft al aanbiedingen? Was er bepaalde omroepen onder slag? Hast er weer een ooronderwerp? Nou, ik ben nu een filmscript aan het schrijven. Dat is heel iets anders, maar ook erg leuk. En dat heeft wat autobiografische elementen. Het gaat over een talentvol voetballetje dat in een rolstoel belandt, aan een auto-ongeluk en dan zichzelf eigenlijk opnieuw moet uitvinden. En daarvoor bedenkt hij een alternatieve manier van voetballen. Aha. Maar trouwens, ik moet wel even zeggen dat ik deze film niet alleen heb gemaakt. Nee. Ik heb hem samen met Jelmer Tim Ilmer geregisseerd en Jeroen Vrielink. Daarmee heb ik de montage grotendeels gedaan. Nou, kudos ik on hun. Ondanks dat dit non-fictie wie, gist er toch eerst de fictiekant weer op. Want dat is er wordt echt fictiefilmmaker Ja, wezen. het lijkt mij heel leuk om het te blijven combineren. Ik heb ook wel een paar ideeën voor documentaires. Dus ik moet daar een paar plannen voor schrijven en kijken of ik een producent kan vinden. Ja. Maar het lijkt mij heel leuk om het allebei te blijven doen, ja. Nou, daar wees ik een heel soort succes mee. Volgens mij met al deze aandacht en die fantastische film gaat hij zelf aardig in de picture spelen. Dus ik ben heel grutskop dat we nog steeds kennen. Die komt van origine van Cubaard. Dus applaus voor Job. Dankjewel. Ja. Dan Job, als zeg maar we voortgaan was, dan gaan we naar uw volgende gast. Daar zitten we wat heger mee, zodat je met de alweer schenken. Nou, deze die mij dan wil weer mij. En een liedje change over. Ja, Hans van der Kamp, kom naar voren. Even een applaus voor onze volgende gast. Alsjeblieft, Hans. Ja, ik geef maar. Nou, zo zetten we ze even del. Kom wat dichterbij, Hans, want dan kom wat dichterbij, joh, want dan anders zitten we zo ver van elkaar. Ja, Hans, jij bent al tientallen jaren. Oh, joh, nou, hartstikke mooi. Je bent al tientallen jaren fotograaf, videograaf, specifiek in de transgender, transseksuele travestieten zien. Dus waarschijnlijk is dat straks nog beter. Geervatje als mij. We zullen even hebben het filmbeelden die sto opgestuurd heeft. Strike. Wildcat Strike. Не слабый, он супергерой. Нам улыбнулся товарищ беспокойно. Он доказал, что он самый первый. Призмы играющих линейных. Сексус. Я создаю журнал. Я в свою дочь посмотрю в протокол. В школе говорят, что мужчина бог. Я не мальчик, не девочка, я единорог. Я не играю роли, я их создаю. Не играю роли, я их создаю. Лечу на метле, они идут втроем. Ja, Hans, wat zeggen we hier? Wat zeg je? Wat zagen we hier? Nou, dit is bij het Homo-monument. Dit is de Drag Olympics. En dat is echt iets heel bijzonders. Je krijgt drags die tassen ver wegwerpen. En alles op hakjes. Oh, het bekende handtasje gooien. Ja. En dit was een... Mag ik dit microfoon iets hoger bij de mond houden? Dit was een groep dames die heren waren. En, dus eigenlijk drag kings. En ik denk dat ze niet wisten dat ze een Russisch lied zongen. Superheroi betekent superheld. Ja. Dus na alle boycotts tegen Rusland. Ja. Maar ik leg Amsterdam vast in fragmenten voor de kleinste omroep van Nederland, zeg ik wel eens, NTV. En daar valt het ook onder, maar ook bijvoorbeeld de Senior Pride, waar oude gays samenkomen op de Nieuwmarkt. Ja. En je gaat nu een film maken voor de overheid, geloof ik, hè? Over... Ja, dat is voor ZonMW. En dat gaat over, eigenlijk ook intersexen, staat er soms centraal in. Dus dat zijn weer niet de mensen die van man vrouw willen worden of van vrouw man. Maar die uiteindelijk zeggen van, nou nee, maakt mij niet uit. Ja. En ik wil graag een genderneutraal paspoort en die erkenning in de maatschappij juridisch en maatschappelijk hebben. En waarom komt de overheid dan bij jou om die film te maken? Nou, ik denk dat ik sinds 1977
alles met gender zo'n beetje gefotografeerd heb. Niet alleen dat natuurlijk, maar dat was wel mijn hoofdonderwerp. En dat komt een beetje voort uit mijn liefde voor het onderzoek van Kinsey in de jaren 50, moet ik zeggen. Die ontdekte bij insecten dat die een heel gevarieerd seksleven hadden, maar ook een heel gevarieerd gender, hoe noem je dat, spectrum hadden. En die begon daar, aan de hand daarvan begon hij onderzoeken te doen. En zelf was ik natuurlijk, groeide ik op in de jaren 70 met Lou Reed, Ziggy Stardust. Dat was allemaal al een beetje aan het genderneutraal aan het de worden. androgyne rocksterren zoals David Bowie begin jaren 70. Ja, Iggy Pop, Lou Reed, Transformer, al dat soort dingen. We gaan ondertussen naar wat foto's kijken die jij hebt gemaakt. Wat was jouw eerste aanraking met de wereld van de drag queens, de travestieten, de transgenders? Nou, ik zat op een terrasje tegenover de kunstacademie waar ik op zat. En mensen zeggen altijd, waarom zat je dan op dat terrasje? Nou, ik wist niet zo goed hoe het met mijn eigen geaardheid zat. En daar kwam opeens een heel kleurrijk personage op me aflopen. Gehuld in een boa, veren, een immense pruik op. En ik dacht, nou, ik was in één keer verliefd. Ik kwam net uit Leeuwarden, ik had nog nooit zoiets gezien. En ik dacht van, nou, dat is pas vrouwelijkheid, hè? Want in mijn tijd was het allemaal jutezakken, tuinbroeken en henna-haar. Dus ik dacht van, nou, eindelijk. Hè? Had je toen gelijk door dat het niet echt een mevrouw was? Nee, maar ik denk dat ik het ook niet wou weten. Dat is Plumeau. En over deze mevrouw ging het, hè? En in die tijd van drags waren boa's gewoon echt een standaard in de outfit. En Plumeau heeft ook veren, dus vandaar dat ze waarschijnlijk Plumeau genoemd is. Pluim. Dit is Henny de Kapper, haar beste partner. En dat is wel een echte drag queen. En bij Pluim heb ik altijd het gevoel gehad van nee, je bent eigenlijk meer transgender. Want ik heb Pluim ook nooit als man gezien en Henny de Kapper wel. En was zij een vroege muze van jou? Was zij de sleutel naar deze wereld en toen je bent gaan vastleggen en documenteren? Nou, eerlijk gezegd moest ik eigenlijk hoofdzakelijk mijn kunstacademie financieren. Ja. Dus ik maakte voor beide, overal in de stad, foto's van ze voor 1 gulden per stuk. Ja. En als je jong bent, dan wil je ook niet zo heel erg graag weten hoe je in elkaar zit. En pas later kwam ik erachter, na andere series gemaakt te hebben, dat het echt gewoon mijn onderwerp, of een van mijn 3 belangrijke onderwerpen is. Mm-hmm. Nou heb jij het vanaf vroeg, zeg maar 77, ben jij het gaan vastleggen. Tussen hoe mensen in 77 dachten in de maatschappij en nu zit een groot verschil. Maar jij hebt natuurlijk altijd gewoon direct erop gezeten. Is het beeld, hoe is het beeld verschoven ook in de maatschappij in al die tientallen jaren? Nou, je had in de jaren 70, in eerste instantie praten de mensen niet over LHBT. Maar bijvoorbeeld men sprak over zichzelf als flikkers of als nichter. Als je een bottom was, als je een nicht, als je een top was. Dan, duidelijk genoeg. Iedereen kan zich wat voorstellen bij top en bottom. Hè? Dat hoeven we niet uit te leggen, toch? Ja. Nee, dat hoeven we niet uit te leggen. Dus een hele grappige passage was dat ik merkte dat er waren 2 cafés, gay-cafés in Utrecht, aan beide kanten van de straat. Eén was helemaal dichtgetimmerd met een koperen plaat, alleen voor leden en een enorme zware uitsmijter ervoor. En aan de overkant waren jongere mensen bezig een geel, glazen, open gay-café te maken. En die oudere homoseksuelen die stonden daar, dat kan toch niet? Daar kun je zo een steen doorheen gooien, dat is levensgevaarlijk. En dat was eigenlijk de grote omslag. En uiteindelijk zijn die cafés die helemaal dichtgetimmerd waren, die zijn verdwenen. En de glazen cafés hebben het overgenomen. Maar in de jaren 70 werkte ik ook voor het COC als voorlichter, hadden we een groot probleem met mensen uit de Bijbelbelt. Die vonden dat het oké was om homoseksuelen in elkaar te slaan. En er is heel veel voorlichting tegenaan gegooid. En we hebben decennia geleefd in de gedachte van nou, dit is over, dat hebben we gehad. En nu zien we toch weer in Amsterdam, want er komen zo meteen een paar beelden van hele happy drags. Oh, dit is
Dit is een leuk voorbeeld van iemand die als man geboren is boven en iemand die als man geboren en vrouw geworden is en iemand van onder die als meisje geboren is en er mannelijker uitziet dan de meeste mannen die ik ken. In ieder geval qua beharing. Ja, goed veel haar op de borst. Ja. Ja. Dus jij zegt, wat eigenlijk Job ook een beetje zei, het is eigenlijk een beetje, de acceptatie is gestagneerd in het Westen. Nou, we hebben weer met nieuwe geloofsgroepen te maken die toch weer een probleem hebben met acceptatie. Dus het is wel zo dat, natuurlijk is er enorm veel in positieve zin veranderd, maar ik denk dat mensen niet rustig erbij kunnen blijven zitten. En denken van dat het wel goed blijft gaan. Want het heeft al vaker golven gehad. In de Victoriaanse tijd kon je makkelijk als drag over straat. En in de jaren 20 en jaren 30 kon het ook. Oorlog uiteraard niet. Toen hadden we het nationaal socialisme wat fel tegen homoseksualiteit was vanwege de voortplanting. En in de jaren 70 is dan... Nou, de jaren 50, 60 en 70 waren echt hele grijze jaren voor LHBT'ers. En daarna zijn we enorm omhoog gegaan. We hebben nog tijdens de verkiezingscampagne van Obama meegemaakt dat hij eerst nog tegen het homohuwelijk was. En aan het eind voor het homohuwelijk. Kijk, dit soort taferelen zou nu al wat moeilijker zijn. Dat kan op hartjesdagen in Amsterdam. Maar je kan niet zo de straat op een willekeurige feestelijke dag risicoloos. Er zijn natuurlijk altijd mensen die zeggen, nou mij gebeurt dat niet. Maar ja, dat is het natuurlijk een keer wel gebeurd. Die term queer, hè? Misschien je verblijft al langere tijd in deze wereld. Hoe zou jij de term queer duiden? Want het is ons ook gevraagd, ja, wat is dan queer? Ja, wat is het eigenlijk? Ja, queer is eigenlijk net iets als hipster. Dus dat betekent dat alle mensen die niet in een vakje willen passen, toch een vakje gevonden hebben. Want dat is eigenlijk wat queer is. Want het is de optelsom als je LHBTQ neemt. Dan zie je dat de queer degene is die zegt van nou, ik heb helemaal geen zin om te denken in cis of in hoe dan ook. Ik wil gewoon niet in een vak ingedeeld worden. Ik wil mezelf kunnen ontwikkelen zoals ik mezelf wil ontwikkelen. Nou, dat lijkt me een heel, even tussendoor, dit is een bio-queen of een folk queen. Dat betekent dat de vrouwelijkheid enigszins overdreven wordt, zeg maar, door een vrouw. En dat past dus weer niet onder drag, omdat er geen satirisch element in zit. Satirisch element is trouwens een probleem in drag aan het worden, omdat steeds vrouwen zelfbewuster worden en zeggen van ja, we zitten eigenlijk helemaal niet te wachten op mensen die de draak steken met vrouwelijkheid. Dus dan krijg je op een gegeven moment, en dat is de omslag is ongeveer in 2000... Dan krijg je wat ik noem de levende kunstwerken. De mensen die echt heel veel persoonlijk, dus die niet proberen als groep eruit te zien. Allemaal als hetzelfde eruit te zien. Dezelfde pruik, dezelfde boa, dezelfde plateauzolen. Maar dan krijg je de levende kunstwerken. Dan de mensen die echt gewoon hele oorspronkelijke eigen make-up bedenken. Eigen pruiken bedenken. En dat gaat op een gegeven moment, dan komen we zo meteen bij een andere foto. Op een gegeven moment, ja, hier krijg je dan, dat is zeg maar de RuPaul-era, noem ik dan. Dat komt dan uit Amerika over. Echt een hele competitieve vorm van drag zijn, waarbij er zoveel eisen gesteld worden. En mensen ook echt door de week hele goede banen moeten hebben om dit überhaupt te kunnen betalen. Doen en te betalen. En ja, dat vind ik schitterend weer, omdat het gewoon... Ja, het is natuurlijk het toppunt van zelfexpressie. Hè? Als je gewoon jezelf voor de spiegel ziet zonder enige kleding aan en je bedenkt dat je dit wil worden, dan heb je toch wel een krachtige statement gemaakt naar de maatschappij. Word je nog wel eens verliefd op iemand die voor je camera komt, net als bij Plumo in het begin? Verliefd, Jesus Christ, dat is lang geleden. Maar, nou ja, verlustigd. Ja, ik ben een oude man. Nee, als fotograaf is het heel moeilijk. Als fotograaf leer je te kijken naar de dingen die niet kloppen. En dat wordt op een gegeven moment door de jaren heen, en ik doe het pas 40 jaar. Hè? Dus dan ben je zo getraind om te kijken wat er niet klopt, zodat je dat kunt corrigeren. Je kunt zeggen van, hé, je linker pinknagel is eraf, of
hé, je pruik, misschien toef je haar onder je pruik vandaan. Dat je zo negatief eigenlijk moet zijn om een perfect resultaat te krijgen. Dan kan je niet meer verliefd worden. Nou, het wordt weer heel aards en heel dichtbij dan, laat het zo stellen. Ja. Zou je Harriet ook graag voor de camera willen hebben? Waar we net mee spraken. Ja, ik wil altijd iedereen voor de camera hebben. Het is niet, als je kijkt naar mijn totale oeuvre, dit is een deel eruit wat ik uitgezocht heb op verzoek van, omdat het een queer cinema zou zijn. Nee, in principe, ik vraag ook nooit mensen zeggen, die mij opbellen en zeggen, maar wil je niet eerst een foto hebben dan van me? Dan zeg ik, nee, alsjeblieft niet. Want dan heb ik al een beeld en ik wil helemaal niet met een beeld zitten. Ik neem de tijd voor mensen, soms tot grote ergernis van mijn modellen ga ik eerst 2 uur met ze zitten praten. Omdat ik toch een beetje wil weten wie, ja, het is natuurlijk een hele simpele vorm, waarschijnlijk een hele simpele vorm van fotografie. Altijd al 40 jaar tegen een zwarte achtergrond mensen fotograferen. Maar de houding en wat die houding uitdrukt, is natuurlijk gewoon de psychologie achter die persoon. Wat vertelt deze foto? Nou, dit is een beetje een buitenbeentje. Er was zoveel gedoe over in de pers over de tekenwedstrijd van meneer Wilders, dat ik dacht van nou eigenlijk wil ik ook wel eens zien hoe gevoelig wij zijn als wij stereotypen uit het christelijke geloof, als wij daar de draak mee gaan steken. En dit is uit de serie 21st Century Madonna's. En theologisch gezien, als ik katholiek opgevoed iemand, mag ik mijn eigen idee hebben over wie de heilige maagd is. Want het is verder niet, we hebben geen foto's van haar. Dus ik heb een serie gemaakt waarbij ik dus even afgestapt ben van het idee dat de heilige maagd Maria per definitie een vrouw moet zijn, om te beginnen. Dus ik heb allerlei gedaanten, zeg maar niet iconen uit het moderne leven, dus een meesteres, een echte drag queen. En dit zou je een bear kunnen noemen met dragneigingen. En die heb ik allemaal samen de heilige maagd Maria laten neerzetten. Nou, ik stuurde het op naar mijn vaste plek in Moskou, waar ik veel tentoonstel. Nou, dat is meteen mis. Dat mocht niet. Nee, ik had al een paar keer gedoe met zoutzuur over mijn werk heen gehad. Maar nu zeiden ze gewoon, nou, we beginnen van tevoren niet aan. Nee. En ik heb die serie gemaakt, ik heb er een half jaar aan gewerkt. En niemand wil daar iets mee doen. Maar hij staat wel op mijn website. En ja, kijk, dit is weer echt, dit is super drag. Dit is gechargeerd, het vrouwelijke gechargeerd. En tot in de puntjes. En er zitten ook heel duidelijke RuPaul-elementen in, gekleurde lenzen. Gebruik van kleuren om, satirisch. Ja. Wat komt hierna? Want dit heeft op een gegeven moment zijn kookpunt en dan is het uit. Wat zie jij, wat is de volgende trend? Nou, ik denk dat we altijd zullen blijven worstelen met wie we zelf zijn. En we zitten nu naar andere mensen te kijken, maar we moeten natuurlijk ook naar onszelf kijken. Ik bedoel, bij een top of bij een bottom, bij een man die die de boodschappen doet, of bij een man die zegt, ik vind het fijn dat mijn vrouw 5.000 in de maand verdient, maar ze moeten ook nog het vuilnis voor buiten zetten en voor de kinderen zorgen, want anders trek ik het niet. We zullen altijd met rolpatronen en met beleving van onszelf blijven vechten. Dus ik denk niet dat er een tijd gaat komen waarin alles oké is. Dit is voor mij dan, als iemand die 40 jaar dit werk doet, iets wat voor mij de laatste 5, 6 jaar echt een duidelijk teken is dat we niet meer bezig zijn met satire, maar dat we gewoon zeggen, nou kijk, ik heb een baard en dat wordt het dan. En die hou ik erin, ook tijdens mijn act. En ik ga niet mijn pruik afdoen zoals in de jaren 70 deden. Drag queens maakten een buiging naar het publiek en deden dan hun pruik af. En dan kwam een kaal hoofd bijvoorbeeld onder vandaan. En dat was dan omdat het niet echt mocht zijn. En nu denken we niet meer als dat man echt is of dat vrouw echt is. Maar nu geven we het zelf vorm. En dat is natuurlijk een enorme vooruitgang. Hartstikke mooie laatste woorden. Dankjewel. Applaus. Ja. Hans van der Kamp. We zijn benieuwd naar de film. Julia, waar houdt Dabidi? Wie heb jij bij je?
Welkom, ik ga hier Niel steen, Niel Leenput. Niel, jij komt uit Antwerpen, klopt hè? Dat klopt. En wat doe jij allemaal in Antwerpen? Ik ben in de eerste plaats theatermaker. En ik werk in de studio. Het is een cultuurcentrum in Antwerpen. Daar ben ik huisartiest en ook Secretary of Queer Affairs sinds dit jaar. Secretary of Queer Affairs, dat klinkt heel chic. Wat is het? Ja, het is een soort van gay burgemeester of zo van het cultuurcentrum. En het houdt concreet in dat ik gewoon een beetje een queer eye in het zeil hou of zo. Een queer oogje in het zeil, naar gelang wat de programmatie betreft en dat soort dingen. Ja, en daar heb jij dus eigenlijk heel veel invloed op binnen de programmering. Goh, heel veel invloed. Ik doe suggesties van voorstellingen die we zouden kunnen programmeren. We hebben ook 2 filmzalen, dus ook qua films doe ik soms suggesties. We organiseren bijvoorbeeld ook workshops voor middelbare scholen, waar jongeren dan een soort van cluster, wij noemen het een cluster, in contact komen. We hadden onlangs een cluster rond gender en seksuele diversiteit. En dan kunnen bijvoorbeeld middelbare scholieren vragen stellen aan, in dit geval een drag queen of een transman. Oké. Ja. En hoe zijn de reacties van de kinderen? Of zijn het jongeren van de middelbare school? Ja, het zijn jongeren van de middelbare school. Dus ze zijn, denk ik, dit keer was het tussen de 16 en de 18. Ja. Oké. Dus het is voor sommigen een heel nieuwe wereld die opengaat, natuurlijk. En heb je ook wel eens negatieve reacties gekregen? Moeilijk. Ik ben natuurlijk niet per se altijd bij de workshop zelf. Ik geef lezingen aan de leerkrachten dan meestal. Er zijn vast leerlingen die weinig affiniteit hebben met de thematiek of zo, of die het nog nooit gezien hebben, er nog niks van weten. Maar dus in die zin is het wel goed dat ze ermee in contact komen, denk ik. Oké, dus binnen de studio waar je Ja. werkt, daar kijk jij dus naar de programmering. Je kan eventueel invloed daarop hebben. Ja. Over het queer aspect natuurlijk, om dat daar te implementeren. Ja, en ik maak ook zelf voorstellingen. Ik wou zeggen, natuurlijk. maak je zelf ook nog theaterstukken of Ja. muziek, dans? Nee, ja, ik maak ook zelf theatervoorstellingen. En die spelen dan in de studio natuurlijk. En ook op andere plekken uiteraard. En heb je dit jaar zoal ergens nog gestaan? In Nederland misschien ook nog met voorstellingen? In Nederland dit jaar niet, maar we hopen volgend jaar met een nieuwe voorstelling. We zijn nu aan een nieuwe voorstelling aan het werken rond de Club Kids. Club Kids. Rond Weten mensen wat Club Kids zijn? Misschien kan je het uitleggen. Hè? Ja, Misschien heel kort samengevat, in de jaren 90 in New York was er een soort beweging van jongeren die in heel extravagante outfits feestjes organiseerden, feestjes bouwen. En zij noemden zichzelf de Club Kids. En zij verzetten zich dus uiteraard ook tegen die dominante heteronorm. En rond die beweging die eigenlijk ook vrij destructief was, daar rond zijn we nu een voorstelling aan het maken. Oké, en hoe heet de voorstelling? Concept X, The Beginning. Oké, mensen, goed onthouden. Hey, ik geef jou het woord. Take it away. Oké. Mag ik een applaus? Heb ik nu eigenlijk niet gezegd, maar voor de seizoensbrochure van het cultuurcentrum heb ik een reeksje erotische gedichten voor toxische mannen geschreven. Omdat het genderdebat zo verhit is tegenwoordig, dacht ik, poëzie verzacht de zeden. En ik ga er 1 gedichtje van voorlezen. Het heet oorspronkelijk Gedicht voor Dries, opgedragen aan een bekende Belg eigenlijk, een bekend Belgisch politicus, aan de eerder rechtse zijde, zeg maar. Dus het heet Gedicht voor Dries, maar het zou ook bijvoorbeeld Gedicht voor Thierry kunnen zijn. Ik zeg maar iets. Bedwelm me met je toxische mannelijkheid. Leid me rond en rond en rond in je manosfeer. Normaliseer me. Banaliseer me. Verfoei me. Wanneer ik krachtdadig je kraakwitte hemdje van je gespierde mannenbast scheur. Bespuw me, wanneer ik met een grijpgrage rechterhand diep in je volgebulde kostuumbroekje tast. Beheers me met al je maten, wanneer ik weerloos onder en onder en onder je lig. Snoer me de mond met je robuuste superioriteit, tot ik blank en bleek in je staalharde armen achterblijf. Dank u wel. Ja, dank je wel. Wil.
Oké, dan gaan wij door. Wij gaan door. Wij hebben hier namelijk een primeurtje, mogen we wel zeggen. Want ik heb hier naast mij staan Lionstorm. Mag ik even een heel hard applaus? Yes. En Lionstorm is de allereerste queer rap duo van Nederland. En ze gaan zo meteen de tent hier afrokken. Nog 1 keer mag ik een heel hard applaus voor Lionstorm. Yo. Dank jullie wel. Ja, dames en heren. Wij zijn nog Lionstorm. We deden zojuist emo-track. Sta ik aan? Ja. Yes. We deden zojuist emo-track. Die is nu, wat is het, 2 weken uit. Ja. Ga de clip kijken. Is leuk. We gaan nu de eerste queer anthem doen van 2019. Benoemd door ID. Dus DJ, start hem. Mag je wat harder? Yes. Staat niemand achter de knoppen. Wie zet hem harder? Wie zet hem harder? Bobby zonder Troppi. Een ander woord voor oester is Lobby. vissen is mijn hobby. En een vissa is een feestje zonder kokkie. Knip heet uit mijn leven, noem het scharen. Zoveel lopen knippen op mijn handen heb ik blaren. Snip, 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 snip. Sterke vingers van het knippen. Ik ga ze in je inktpotje dippen. Dip, dip.
Ik schrijf een heikel op je lip. Kom dan. Luister schatje van mijn tong, dan ga je trippen. Ik ga te snel, zal het even vertragen. Ik ga je lekker la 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 laten slapen. Oké, Terry, zijn jullie er klaar voor? Zit bij Bobby Saladedo. No hetero. Ruzie met die sukkels als ik nee gooi. No hetero. Als je wist hoe het is om hand in hand met angst te leven. Zit bij Bobby Saladedo. No hetero. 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 Alles aan mijn takkie, no hetero. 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 Alles aan mijn wani, no hate. Hetero. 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 Alles aan mijn takkie. Ben die Spanje in de scene. Ik zet grote stappen. Rah. Meisjes ziet me staan, ze komt meteen een toren. Kom. Zuigt wat zachtjes aan mijn oor. Hijg. Ik wil met je naar bed. Ik was net nog hetero. Wani, echte seks. Drip, drip, drip. Op mijn schaar. Op mijn schaatje ga je trippen. Op mijn schaatje ga je trippen. Drip, drip, drip. Met 5 minuten ben je klaar. Voor mijn schaatje ga je flippen. Laat je niet meer door mijn vingers glippen. Zit bij Bobby Saladedo. Oké, komt ie jongens. Doe even lekker mee. Ruzie met die sukkels als ik nee gooi. No hetero. Als je wist hoe het is om hand in hand met angst te leven. Zit bij Bobby Saladedo. En nu kennen jullie hem wel. No hetero. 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 Alles aan mijn takkie, no hetero. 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 Alles aan mijn wani, no hate. Hetero. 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 Alles aan mijn takkie, no hetero. No hetero, Leeuwarden. Dit was Lionstorm. Dankjewel. Yes, dankjewel Lionstorm. Veel succes. En dat knippie knappie, kijk die clip ook even. Want dan zie je precies wat ze willen afknippen. Ik vond het een enge knip. Maar dat zal wel aan mij liggen. Ik heb naast mij staan Asing Waldhaus. Hallo. Nou. Ja, dat hoeft niet. Eerst wat doen, dan applaudisseren. Eerst wat doen, dan applaudisseren. Ja, Asing Waldhaus is onder andere filmjournalist en cultuurjournalist bij de Leeuwardenkrant. Zat voorheen ook zit nog in het filmcollectief Cinema Ascona. Ik eigenlijk ook, maar ik ben al tijden niet geweest. Ja, foei. Ja, en jij hebt voor ons even een overzicht gemaakt. Misschien dames, kun je nog een klein beetje, want we gaan naar het scherm kijken. Dus ja, ik heb een overzicht. Ik heb op verzoek van jou ben ik eventjes gaan kijken, of zijn we eventjes gaan kijken naar queers. Heb ik nu geleerd, moet je zeggen, niet meer gays. Queers in de Nederlandse film. En daarbij komen we vooral op films uit natuurlijk de bloeiperiode van de Nederlandse film, de jaren 70. Maar daar wil ik even beginnen met het eerste fragment, dat is uit 1964. En daar zeg ik niks over, laat het eerst maar even zien. Fantastisch fragmentje. Het is maar heel kort. Ik ben niet verloofd, nee. Ik heb geen meisje. Ik vind het niet jammer dat ik dus geen meisje heb. Het is misschien gek dat ik het zeg, maar het is zo. Het is namelijk zo, ik vind het een heel naar woord om te zeggen, waarom weet ik zelf niet. Maar het is dus zo. Ik gebruik het bijna nooit. Het is persoonlijk, want ik vind het een heel naar woord. Wat ik dus nu gevonden heb, is dus een vriend. Kijk, uiteindelijk is het zo, ieder mens leeft en ieder mens wil ergens naartoe leven. En niet alleen. Dat was hem. Dit gekke fragmentje komt uit een documentaire, die heet Mensen van Morgen. Pardon, die is in 1964 gemaakt door Kees Brussen, de acteur. De ouderen weten nog wie Kees Brussen is. Hij is ook al lang dood. En toen Kees Brussen 80 was, toen is die film gerestaureerd. En nog een keer uitgebracht. Er komen allemaal jongeren, een stuk of 10
een stuk of 10 geloof ik komen aan het woord over het leven nu. En de film was toen een beetje omstreden, want er zat ook een meisje in dat prostituee was. En al die mensen worden frontaal gefilmd, dus gewoon gezicht in beeld, mooi zwart-wit. Behalve deze jongen, die was op zijn eigen verzoek een beetje vaag gehouden. En dat was al een fascinerend verhaal natuurlijk. Je ziet hoe hij ermee worstelt om eigenlijk te vertellen wat hij wil vertellen. Die jongen was Jaap de Jong. Zijn ouders hadden een bloemenwinkel in Leeuwarden. En toen Kees Brussen 80 werd, is die film gerestaureerd. Heb ik voor de Leeuwardenkrant Jaap de Jong opgezocht. Woonde in Scheveningen met zijn vriend. En ben ik met hem naar die film geweest, wat hartstikke leuk was. Hij vond het verschrikkelijk om terug te zien, zei hij. Want hij had hem eigenlijk daarna nooit meer gezien. Maar hij zat wel, vertelde hij mij... Ik ga je even een klein stukje voorlezen van het interview met hem. Hij zei toen, het viel me wel mee, zegt de Jong. Als de zaallichten weer aangaan. Alleen dat gestotter, hè. Als je nu kijkt, denk je de hele tijd, zeg het nou maar. Maar goed, hoe viel dat toen, 1964? Hij was dus anoniem in beeld, maar iedereen had hem herkend. Hij was namelijk een vrij bekende Leeuwarden, zat in het Olympisch zwemteam van die tijd, het Nederlands zwemteam, kon goed zwemmen. Zijn ouders hadden een bloemenwinkel op de Nieuwstad en hij zei, ik dacht dat ze me niet herkend hadden, maar na de eerste voorstelling stonden er drommen mensen bij de winkel voor de ramen. Kijk, dat is hij, zeiden ze dan. Ik vergeet dat nooit weer. En mijn moeder maar zeggen, wat staan er een hoop mensen in de etalage te kijken? Ja, natuurlijk, zei ik dan. Het is ook een mooie zaak. Ik had eigenlijk verder niet willen voorlezen hieruit, maar ik ga toch even door, omdat ik nu net van Henriette heb gehoord dat zij eigenlijk een beetje de helpende hand reikt naar mensen die nog niet zo ver zijn, zal ik maar zeggen. Hij had dat toen ook een beetje. Hij had de volgende effect. Ik weet niet of er veel mensen wegbleven uit de winkel door de film. Er zijn altijd wel mensen die zich eraan storen. Maar er kwamen ook een hoop klanten voor terug, herinnert de Jong zich. De moeder van een vriend zag Jaap, dat is deze man dus, als boosdoener, toen die vriend ook homoseksueel bleek te zijn en verbood hen de omgang. Het bracht ook nieuwe klanten op. Een moeder, wier zoon ook homo was, al was hij zelf nog niet over de brug, zoals de Jong het noemt. Zij was al een paar keer in de winkel geweest toen ze de stoute schoenen aantrok en zei dat ze hem eens wat wilde vragen. Hebben we in Bellevue aan de Nieuwe Stad koffie gedronken. Ik zit wat met mijn zoon, zei ze. Kunt u me helpen? Maar ja, zei hij nu, waar moest ik dat mens mee helpen? Ik kon moeilijk zeggen, stuur die jongen me langs. Dat was 1964. Nou, dit was eigenlijk wel een vrij uniek moment, het was echt nieuw. In de jaren 70 werd het iets makkelijker, maar nou, jullie gaan het wel zien. Ik wil wel even een klein stukje laten zien uit, misschien moeten we het niet helemaal doen, want het duurt een beetje lang, uit de prachtfilm Andy, Bloed en Blond Haar. Wie kent hem? Het is een Nederlandse cultfilm. Bij Cinema Ascona, als je er ooit bent geweest, is hij al heel vaak gedraaid, want wij zijn er dol op. Andy, Bloed en Blond Haar gaat over een jongen uit Hengelo die naar Amsterdam gaat. Het aardige van die film is dat in Hengelo en op platteland hoor je de hele tijd muziek van Normaal en in Amsterdam muziek van Herman Brood, om dat verschil wat aan te geven. En Andy, gespeeld door een jongen die ook Andy heette, Andy Vrielink, die komt in Amsterdam op een heel raar feestje. Nou, kijk maar even mee. Wat vind je van een nieuwe slaaf? Ik wist niet dat je op zulke jonge jongens viel. Dat heb ik vaker gehoord, maar het is een heel interessant jongetje. Als ik hem uit heb, mag jij hem lenen. God, ik geloof dat jij een beetje gek aan het worden bent. Dan weet je, vanmorgen bij de psy. Ram, man. Dat kan niet meer, niet te geloven. Niet te geloven. Ik ga er nooit naartoe. Dat is echt een gek. Dat is echt een vrees. Man, dat is... Vind je dat een leuke jongen? Het gaat wel. Ik geloof dat jij in de verkeerde film zit, hè? Ben je toch een lul? Niet van aantrekken, hoor. Zak die je bent. Hoe vind je het hier? Ik vind het maar een massootje. Ja, het is natuurlijk wel iets anders dan je gewend bent, hè? Daar in Hengelo. Vind jij het wel leuk dan? Ik haat het. Die twee daar zijn geloof ik ook van de club, of niet? Nou, persoonlijk heb ik niets tegen dat soort mensen. Ach, het zijn net wijven.
Ik zit een tijd geleden met een paar makkers van mij in de trein. Er zit een eentje verder ook zo'n flikker met zo'n zijden sjaaltje. We hadden hem al de hele tijd in de gaten. Dus op een gegeven moment loop ik op hem af. En hij zegt zo vuile flikker, heb jij wel eens een keer een klap voor je hersens gehad? En die vent die kijkt maar, hij glimlacht zelfs naar mij. Dus ik denk, dat kan niet. Heb je nu een vriendje, Ella? Ja, vind je hem leuk? Jammer toch dat zo'n perfecte vrouw als jij zo'n merkwaardige smaak heeft. Hoezo, schat? Jaloers? Wil jij een blootje? Nee, dank je, ik hoef die rotzooi niet. Ja, het is de pest voor het jonge lichaam. Waar kom je eigenlijk vandaan? Ik kom uit Hengel. Pardon? Ik heb mijn woordenboek niet bij me, wat zei je? Ik kom uit Hengelo. Heb jij een motor of zo? Dat heb ik helemaal niet nodig. Zo fantastische Schrik, hè? film. Ik ben nauwelijks onder de indruk. Ja, regie, zet deze maar stop, want dit weten we nu wel. Het gaat gewoon een beetje zo door. Eerlijk gezegd, nu ik het weer zie, denk ik, die film ga ik binnenkort weer helemaal bekijken. Het is een beetje een quiet taste. Je moet hem een keer of 3 eerst hebben gezien voordat je hem echt leuk gaat vinden. Frank Wiering was een televisieregisseur van de VPRO. En die heeft eigenlijk maar 1 echte speelfilm gemaakt. Dat is deze. En je kunt zeggen, dat is eigenlijk de eerste punkfilm van Nederland. Gauw door. Die Andy Vrielink, die werd meteen door Paul Verhoeven gevraagd of hij niet wilde spelen in een film over jongeren. Komen we straks nog op. Want eerst maakte Paul Verhoeven nog een andere film, Soldaat van Oranje. Hebben we even een klein stukje uit. Het valt me van je tegen dat ik je hier zie, tussen al die NSB'ers, die bunkerbouwers. Ach, het is oorlog. Is toch een leuk feest? Ik heb gehoord dat je in het buitenland was. Gelul. Ik heb gehoord dat je in Londen was. Nee hoor, ik zit hier. Zie je toch? Toch jammer dat we niet dezelfde kant vechten. Ja, jammer. Over een paar jaar vechten de Duitsers en de Engelsen samen tegen de communisten. Daar geloof ik niet in. Maken wij niet meer mee. Eind van de oorlog halen we niet meer. Het is natuurlijk no way dat mensen die elkaar tegenkomen op een feestje zo fantastisch samen de tango kunnen dansen. Maar je ziet de subtekst ook wel een beetje. Jammer dat we niet aan dezelfde kant vechten en zo. Het is een hele mooie, dubbelzinnige scène. Later, daar komen we zo op, gaat Paul Verhoeven daar nog een beetje aan door. Voordat jullie dus zeggen, hij heeft allemaal mannen uitgekozen, even een stukje uit de volgende film, Een vrouw als Eva. Een vrouw als Eva van Noeska van Brakel. Wie heeft hem gezien? Dat was in die tijd, was het eigenlijk wel een voorbeeld van wat ze toen vrouwencinema noemden. Dat had altijd een lesbische ondertoon, zal ik maar zeggen. Dit had eigenlijk niet eens een ondertoon. Monique van der Ven, getrouwd met Peter Faber, krijgt een verhouding met een interessante buitenlandse gitariste. En die wordt gespeeld door Maria Schneider. Je moet eigenlijk zeggen Maria Schneider. Die op dat moment heel beroemd was, omdat ze ook had gespeeld in de film Last Tango in Paris. Dat is weer een ander verhaal. Even een stukje waarin Peter Faber niet kan verkroppen dat zijn vrouw een verhouding heeft. Van het koppel. Laten we die even opdragen, jongens. Kom. Waar is dat? Jammer, hè? Mama komt er zo uit. Kom maar.
Ik hou van je! Lang zal die leven, lang zal die leven, lang zal die leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hoera! Hoera! Ja, hoera! Nou, vergeet het maar. Ze heeft me belazerd. Ontzettend belazerd. En iedereen mag het weten. Hou op! Een slang is het. Hou op, Ad! Afgelopen! Deze Eva. Vroeger mijn Eefje. Die is verliefd. Die is verliefd. Hou op! Op iemand anders! Hou je niet op, Ad! Ad! Op een Liliane, ja. Liliane. Een vrouw. Ad, alsjeblieft. Ad, alsjeblieft, op! Mijn vrouw is geen vrouw. Mijn vrouw is een... pot. Nee. Een pot! Een lesbische pot! Sonja? Hippipura. I love you, Eva. I love you too. Het is dus heel erotisch. En vrij vochtig ook. Hello. Some tea? T'es déjà levé? Dit valt mee. Ja, maar de scènes, vrijscènes tussen vrouwen werden altijd wat tederder verfilmd dan de gewone man-vrouw scènes met rare, Nederlanders dan althans, rare billen, lomp gedoe. Over lomp gedoe gesproken, het volgende fragment. Ja, dat is het zeker. Het volgende fragment is uit Spetters. En Spetters zorgde destijds voor een enorme discussie. Spetters is van Paul Verhoeven. Die had die Andy Vrieling, die je net zag, gevraagd voor de hoofdrol. Maar die vond Paul Verhoeven maar een lul. Dus dat werd iemand anders. En Spetters gaat over een aantal jongeren in Maasluis die wat van het leven proberen te maken. En een van de jongeren is zoon van een groentekweker. En die jongen die is ook tevens, gaat hij 's avonds naar Rotterdam om homo's te kijken en ze soms in elkaar te slaan. Nou, kijk maar even. Dit is hem, Toon Achterberg. Eigenlijk kan je ook gelijk Nee, zien... dat is hem niet, dit is hem. Ja, Sorry. eigenlijk kan je ook gelijk zien dat het een Paul Verhoeven film is, hè? Aan het beeld. Ja, het is heel soepel gefilmd. Spetters is een ontzettend leuke film, maar echt ruig, grof. Hij probeerde eigenlijk die Andy na te maken. Hi. Zo. Spring. Kom maar. En vind je aardig? Ik ben altijd aardig voor dieren. Voor mensen ook. Soms. Bedankt. Echt goud? Ik kan niet anders hebben dan goud. Dus zou ik maar mee uitkijken met al die overvallers hier. Oh, ik ben niet bang hoor. Ik ben oud, maar kijk eens. Gelukkig nooit hoeven te gebruiken. Maar wie daar een tik mee krijgt... Die ligt mooi in elkaar.
En als ik me zo gebruik, vind je dat dan lekker? Hè? Paul Verhoeven heeft heel veel kwaliteit, maar subtiliteit is er niet altijd één. 500 piek. Of ik vertel je vrouw dat je een poot bent. Ik heb geen geld op zak. Dan ga je het halen, viezerik. En je belt geen politie, of ik vertel alles aan je vrouw. En die hond die blijft hier. Kom. Schiet op. Nee, kom zo. Hier. Jullie denken van wie is die mooie muziek? Dat is van die ene man van Kajak, wiens naam ik even zo snel niet kan bedenken. Nee, niet Thijs van Leer, die man van Kajak. Oh. Je had denk ik net een synthesizer gekocht. Broekhuis. Door. Been uit elkaar. Stil. Nee, het is niet Rutger Hauer zit hier niet bij. Het zit wel in de film overigens. Maar als je goed kijkt zie je rechts wel Peter Tuinman. Oh ja, Peter Tuinman, dat was hem. Ja. Peter Tuinman heeft ook een paar goede teksten hier gekregen. Zometeen vooral. Ik merk aan het publiek dat hij nog steeds moeilijk valt, deze scène. Ja, daar gaan we het zo wel over hebben. Ja, kom op, volgende, wisselen. Oké, nou jij. Lekker, hè? Jezus, wat een natte troep. Opschieten. Oké, jongens, stel maar af. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ja, move, jongens! Nou, nu weten we het wel. Dat was Toon Achterberg en Peter Tuinman in Spetters. Deze film maakte toen een heleboel los. Het was 1980, even uit mijn hoofd. En bij Sonja Barend werd Paul Verhoeven hier heel erg op aangevallen. Want dit gaf natuurlijk een... nou ja, je hebt het gezien, wat voor beeld het gaf. Alles werd 10 jaar teruggezet, vonden mensen. Paul Verhoeven vond van niet. En hij ging naar Amerika. Hierna. Dit was ongeveer de heaviest. Paul Verhoeven heeft echter daarna nog 1 Nederlandse film gemaakt. En die is van een heel ander kaliber. Dat is De Vierde Man. En daar wil ik even een klein stukje van laten zien. Een verfilming van Gerard Reven. Komt een van de beste Nederlandse screen kisses in voor. Die gaan we nu even zien. Tom Hofman en Jeroen Krabbe. Een ram voor je kop geven. Vaak genoeg gehad. Maar zoiets doe jij niet. Oh nee? Nee.
dat ik het lekker vind. Ik probeer het. Ga eens door, Gerard. Ik zag je op het station. En later op die foto. Zo'n mooie jongen. Was dit dan weer spectaculair voor die tijd? Dat 2 mannen zo zoenden in de film? Nee. Nee, wat eigenlijk spectaculair was voor die tijd... was dat iedereen dit een hele goede film vond. En ook de mensen die een enorme hekel hadden aan Paul Verhoeven. En het grappige is dat als je Paul Verhoeven daar later over hoort in interviews... dan zei hij, ja, ik werd altijd heel erg afgekraakt door iedereen... vooral door de kritiek, dat ik zo plat ben enzovoort. En zei, ik ga het eens even heel anders doen. Alles paars en symboliek en subtiel. En mensen vonden het prachtig. Hij vond het verraden, dat was dus deze film. Eigenlijk kun je zeggen, deze film is hetzelfde als Basic Instinct... die hij later in Amerika maakte... alleen, ja, daar was meer geld en daar zijn de sekses dan weer anders. Maar eigenlijk is dit het voorverhaal daarvoor. Nou, we hebben niet zoveel tijd meer, dus we gaan even afronden. Wat wel opvallend is aan die Nederlandse film... ik heb wat uit de jaren 70 laten zien... is dat waar je in het buitenland ziet op het ogenblik... dat er wel wat een trend is naar films met een queer thema... is dat in Nederland eigenlijk helemaal niet zo. In Amerika had je Moonlight een paar jaar geleden, een fantastische film. Je hebt Brokeback Mountain, die heeft vast iedereen wel gezien. Ja, een liefdesverhaal, maar wel een heel lekker liefdesverhaal. Je bent helemaal meegesleept daardoor. Zulke films worden in Nederland eigenlijk niet gemaakt. Het enige wat je zou kunnen noemen is de comedie Chez Nous van een paar jaar geleden. Maar ik vraag me af, zijn er mensen die hem hebben gezien? Chez Nous. Dat bedoel ik. Ja. Dus dat werkt niet echt. Maar we hebben bij Ascona een keer een clipje gemaakt en daar sluiten we mee af. Dat is een Steven de Jong film die niet bestaat. Steven de Jong is de grote Friese filmer van al die Chameleon films en van Snuf de Hond en van wat dan niet, de helft van 63. En daar hebben we een beetje in gerecut. Ga maar even kijken. Maar dat is volgens mij niet het volgende fragment. Dat is Chez Nous. Die slaan we even over. Even kijken. Ja, dit is hem wel. Dat was de goeie. Ja. Dit is ook de laatste. Rens Westra, Steven de Jong. De muziek, dat hebben jullie natuurlijk gehoord, is uit Brokeback Mountain. Ja, ik kan nooit meer hetzelfde naar Snuf de Hond kijken. Dat is heel fijn, dat moet je ook niet doen. Ja. Dankjewel. Azing Wouthuis, dankjewel voor dit doorkijkje in de geschiedenis van de Nederlandse film. Julia. Ja, goeie. Ik ha je nice me. De vrouwje van Lionstar. Maak even een applaus. Welkom dames. Jullie act was verrassend. Jullie outfits vallen natuurlijk ontzettend op. Kunnen jullie eens vertellen wat de reden daarvoor is om zo dit outgoing expressie neer te zetten bij jullie act? Ja, dat is eigenlijk gewoon, het komt gewoon voort uit het gemis wat wij vroeger als tiener hebben gehad. Opgroeiende met MTV en The Box en met hip-hop.
En waar we weinig queer representatie zagen en ook lesbisch in ons geval. Dus wij vonden dat gewoon heel erg vet. En die stem misten we nog heel erg in Nederland. Nederland, ook weer wereldwijd, bekijk je het ook? Of zie je daar wel meer verandering in Ja, in komen op andere Amerika landen? zie je al wel meer verandering. Tyler, the Creator en Lil Nas X, die zijn natuurlijk nu inmiddels iets meer uitgesproken queer en gay. In Nederland zijn wij echt de eerste. Dus ja, die uitgesproken zijn, ja. Ja, oké. En rap natuurlijk. De rap scene is best wel lastig voor de queercultuur. Hebben jullie dat ook al ondervonden? Even denken. Dat valt best wel mee. Zal ik hem vasthouden? Oh, ik zal een beetje houden? Ja. Ook goed. Oké. Service. Het geinige is juist dat het op zich best wel meevalt. Er zijn gewoon al rappers die gevestigd zijn, die heteroseksueel zijn, die het heel tof vinden wat we doen en met ons willen werken. Dus, en we worden ook geboekt voor hip-hop evenementen, niet alleen voor queer evenementen. Dus dat is eigenlijk heel tof allemaal. Het is lastig. Het is ook lastig omdat als je ergens niet wordt uitgenodigd op een hip-hop kanaal, dan weet je nooit precies wat de reden is. Want het wordt natuurlijk. Niemand gaat natuurlijk zeggen: we vinden niet dat ons kanaal toe is aan iets expliciet gays. Dus soms weet je niet precies waarom je wordt afgezegd. Het zou wel kunnen dat het ermee te maken heeft, maar dat gaan ze niet zeggen. Dus. Ja, want, sinds wanneer zijn jullie actief? Onze eerste single kwam in. Down the Rabbit Hole, Adamtoren, heel veel museumnachten in het Tropenmuseum. Dat zijn best wel flinke plekken al. Ja, Ja. zeker. Ja, er is echt wel vraag naar. We gaan ook eind november naar Tokio om op te treden, omdat daar ook vraag naar was. Dat is heel spannend. Oké, wauw. Ja. En als je kijkt naar jullie teksten, ja, we draaien er niet omheen. Het gaat veel over knippen en dat soort dingen. Wat willen jullie daarmee bereiken, deze teksten? Expliciet. Ja, wij vonden zelf als tiener gewoon die hip-hop vet die expliciet was. Omdat het iets aansprak wat we allemaal wel kennen. Gewoon een iets rebelsere, seksuelere kant van jezelf. Maar dat specifiek hoorden we gewoon niet vrouwen over vrouwen doen. En op een gegeven moment als dat een ding wordt, dat je dat zo gaat missen, dan denk je van, oh, als ik het ga doen, dan ga ik het doen. Dan ga ik het echt doen. En dat was het ook. Dat was No Hetero echt. Want dan gaan we het zo hard doen. Dus de wereld eigenlijk ook veranderen met jullie muziek? Door onze aanwezigheid en elke opgroeiende tiener of persoon die ons vet vindt en die zich daarin herkent eigenlijk. We krijgen heel veel berichten en mensen spreken ons aan omdat ze zeggen dan van als ik dit had gezien toen ik jonger was het misschien makkelijker voor mij geweest om me erin te herkennen en niet te voelen alsof er iets mis met je was. Dus dat is heel vet. Wauw. Ook mensen die nog niet uit de kast zijn, die zeggen van ik hoop dat ik net zo trots ga zijn als jullie, maar ik blijf jullie in ieder geval volgen. Ik durf het nog niet, maar ik volg jullie wel op een afstand. Wauw. Ja, super tof. Wauw, oké, meiden met een missie. Mag ik even een applaus voor Lionstorm? Bedankt. Ja, en nu gaan wij door met de volgende act. Ze is er klaar voor, ze is fierce, ze heeft nerve, ze heeft het allemaal. Zijn jullie klaar voor Juno Dijkshoorn?
Nou, Juno. Kom je mij vergezellen hier? Daar is hij. Hij komt eraan. Wauw, was dat een performance of wat? Nou, het jasje gaat uit, hij maakt zich klaar, zij maakt zich klaar. En dan gaan we het eens even hebben over performen. Oh ja, daar is hij. Daar is ze. Yay. Zo, zweet op je voorhoofd. Ja, barman. Wauw. Mag ik een biertje? Kan iemand een biertje regelen? Top. Juno, wauw. Prince, Ja, Prince. your favorite. Ja. Oh, ik moet echt een biertje, ik heb een droge strot. Ja, oké. Het is zo, want als je nou echt zingt, dan doe je nog wat. Maar je staat nu alleen maar... Ja, want dit noem je lipzinken, hè, wat je doet. Dat noemen ze lipzinken, ja. Oh, Daar komt het heerlijke biertje al aan. Oh, dankjewel. Heerlijk. Applaus. Applaus voor de bar. De rode furie van Leeuwarden. Zo. Zo, die even het zit. vuur blussen. Prima. Ja, voor de kijkers thuis en voor de mensen hier in de zaal. Juno, jij bent geboren op Skilge, te Schelling. Dat klopt. En nou, je- niet geboren. Ik ben hier in Leeuwarden geboren. Ah. Daar weet mijn oma alles van. Die is hier namelijk ook vanavond. Die zit daar aan de lijn van de tafel. Wauw, support. Ja, met mijn broertje ook nog. Ook nog. Ja, meid. Ja, meid. En Adam. En Adam is jouw vriend? Een vriend. Een vriend. Een Ja, vriend. een vriend. Oké, een vriend. Alle supporters welkom. Nee, Skilge. Oh, Skilge. Ter Schelling, ja. Ja, te Schelling. Je spreekt geen Fries? Nee. En je bent dus geboren in Leeuwarden? Je Ja, hebt op in de het Schelling ziekenhuis. gewoond? Ja. En toen gelijk verscheept naar het eiland. Ja. Ja. En je woont op dit moment in Amsterdam. Dus je bent op een gegeven moment wel weer vertrokken van het eiland. Ja, op een gegeven moment moest ik naar de middelbare school. En dat kon alleen hier. Of nee, wacht. Nee, sorry. Nou vertel ik het verkeerd. Middelbare school was nog op de Schelling. En toen ging ik naar het Friesland College. Dankjewel. En toen ging ik een stage lopen bij Bas Kosters. Ik weet niet, kent iemand hier Bas Kosters? Ja, daar natuurlijk. Ja, via mij. Een modeontwerper, gevestigd in Amsterdam. En na die stage wilde ik gewoon niet meer terug. Oké, dus je bent niet het eiland ontvlucht. Nee. Nee. Nou, dat had ik anders wel gedaan, maar was nu niet het geval. Nee. Dus eigenlijk voor je studie ben je daar naartoe gegaan. Ja. Ja, want Juno, je bent in transitie geweest? Of ben je dat nog op dit moment? Ja, dat ben ik nog steeds wel. Ja, oké. Ja, Dat is- of althans, dan bedoel je de hormonen. Ja, precies. Ja, die hormonen, ik slik oestrogeen. Maar ik merk wel vaker dat mensen soms denken dat het een soort van een kuur van 10 dagen is. Dat moet je voor de rest van je leven blijven slikken als je het effect wil houden. Dus op een gegeven moment, als ik zou ermee stoppen, dan keert het niet helemaal terug, maar wel enigszins. Ja. Ja, want, Het is knap dat ze je horen. hè, want je bent dus geboren als jongen. Ja. En op welke leeftijd dacht je... En op welke leeftijd dacht je van... Nee, dit is niet wie ik ben. Dit past niet. Dit klopt Nou, niet dat heb helemaal. ik eigenlijk altijd wel een beetje gehad. Maar ik moet zeggen, ik had heel lang een manier waarop ik het voor mezelf kon laten werken. En dat is prima, dat is heel goed. En op een gegeven moment dan kom je erachter dat dat niet meer mogelijk is om die manier toe te passen. En dan ga je wat veranderen. Ja, Ja, als het niet je manier is, dan doe je het anders. Hè? klopt. En je bent dus in Amsterdam nu, daar woon je. Ja. Daar werk je. Je bent performer. Werken, ja. En wat... Oh, werken. Oh, werken. Oh, Ja, ik doe dit en dan werk ik nog als stylist en als art director en dat is het. Ja. Oké, en wil je in Amsterdam blijven of heb je nog andere doelen? Van, ik wil misschien nog naar het buitenland om je werk voor te zetten? Die peuk, meid. Ja, ik doe dat wel vaker, die peuk uitdrukken op beton, maar hij valt me nu wel zwaar. Kijken, maar eens kijken. Heb je geen brandblaad? Ja, Oh, jawel, een brandblaad, dames en heren. ik heb Jawel. een piercing eruit gehaald. Nee, Ja, dus maar, Amsterdam. Ja, Amsterdam. Ik vind Nederland wel heel fijn. Amsterdam is heel veilig. Weet je, de kinderen kunnen naar school lopen en weet ik wat allemaal. Heel veilig.
Maar ik ben wel een beetje uitgekeken in Amsterdam. Oké, waarom? Ik woon daar nu 5 of 6 jaar. En ja, op een gegeven moment dan, ja... Bij Amsterdam ben ik er nu wel klaar mee. Misschien bij een andere stad dat je langer erover doet om er klaar mee te zijn. Maar bij Amsterdam is nu het moment. Ik ben er klaar mee. Ja. Oké, en waar wil je naartoe? Geen idee. Voor je werk, om te performen? Of voor je make-up? Er moet wel gewerkt worden, ja. Parijs is minder duur dan Londen. Fancy. Het is wel een beetje, ik heb wel een beetje een soort van haat aan Fransen. Ik denk, ik was er een paar maanden geleden. En toen was ik op een huisfeestje. En er ging dus een meisje dat totaal geen Engels kon. Ging mij vertellen dat Dutch is de taal die ze spreken in Duitsland. Allemagne, of hoe zeg je dat in het Frans? Ja, echt geen... Duitsland. Maar ik zei, nee meid, dat is wat we spreken in Nederland. Toen zei ze, nee, dat is Hollands. Echt zo. Ja. Tenen krommend dus. Ja, dus geen geen tenen interesse. krommend. Echt. En daar ben ik echt een half uur mee bezig geweest. En dat was gewoon echt een waste of time. Want die meid die ging er niet in geloven. Nee. Dat wij hier... Dat de taal die we spreken is Dutch. Ja. En niet Hollandisch. Nee, maar als je dus in het buitenland straks bent... Ja. Je wilt er natuurlijk werken, performen, make-up artist ben je ook... wil je ook nog impact maken op een bepaalde manier binnen de queer cultuur of naar buiten? Zeker, zeker. Nou, wil ik dat? Wacht, neem even een slokje van, dan zet ik het even weg. Ja, is goed. Zo, tjaka. Ik praat altijd heel erg met mijn handen. Prima. Dus als ik dan net zo'n biertje vast heb, is dat vrij irritant. Straks nog maar één. Nou ja, ik heb eigenlijk voor mezelf niet eens meer als een verplichting, maar nog verder dan dat, om een soort van te vechten voor vrijheid, gelijkheid en alles in dat rijtje. En ik geloof ook wel dat ik dat wel on a daily basis doe. Ja. Ja, zeker. En als je kijkt naar Amsterdam en naar Friesland, we hebben hier natuurlijk lang niet zoveel aanbod binnen de queercultuur dan daar. Ja. Wat zou jij Friesland willen meegeven om te groeien daarin? Om te groeien. Nou, het zou eigenlijk niet heel eerlijk zijn als ik nu aan Friesland ging vertellen wat zij zouden moeten doen om te groeien, want ik woon hier niet. En Nee. ik ben hier, nou nu dan toevallig omdat ik geboekt ben en als ik naar mijn ouders ga op de Schelling. Dus ik weet niet wat zich hier afspeelt, ik weet niet hoe jullie je voelen, ik weet niet, ik weet niet wat hier gaande is. Wat ik wel een soort van in het algemeen mee wil geven is, blijf eerlijk naar jezelf en naar anderen. Wees lief voor elkaar, dat vooral. Het klinkt heel simpel, een soort van afgezaagd, maar probeer gewoon elkaar te steunen. Weet je, de mensen die hier vanavond zijn, wij hebben elkaar nodig. Ja. Echt waar. De queers, en dan heb je het over de gays, de lesbo's, weet ik wat allemaal. You need each other. Ja, want merk je ook binnen de queercultuur, hè? Queer, dat is een heel spectrum wat dat betreft, een hele paraplu-term. Is er ook genoeg liefde binnen de cultuur ik merk naar heel elkaar? erg in verschillende subculturen onder queer. Dus dan heb je het over homo's, lesbo's, tranja's, transgender. Tranja's. Dat er een soort van internalized hate is. Best wel veel. Echt pittig veel. Ja. Net zoveel als zweet op mijn voorhoofd. Check. Check. Oké. Ja. En wat wil jij nog meer in de toekomst weg gaan zetten? Los van dat je gaat verhuizen. Heb je nog andere plannen naast het performen, make-up artist zijn? De wereld veroveren. Met? Mij. Met jouzelf. Oh, top. En een paar laatste woorden. Omschrijf jezelf in 1 zin. 1 zin? Oh, dat kan ik echt niet. 1 woord, 3 zinnen. Wie is Juno? Even denken. Mevrouw, je €30 wimper hangt scheef. Dankjewel. Mag ik een applaus voor Juno? Ja, dankjewel Juno. Gauw een pleister op de tong. Ja, die oma heeft misschien nog wel iets bij zich in de handtas om die pijn op de tong te verzachten. Bedankt voor de act. Nanoa staat naast mij. Nanoa Struiksma. Struik. Ja, Friese plakken overal sma en stra achteraan. Even een applausje.
We hebben vanavond een paar keer gehad over mensen die in transitie waren of de transitie hadden gemaakt. Alleen dat is op jou niet van toepassing, hè? Een beetje. Het ligt eraan hoe je het ziet. Als we het over een fysieke transitie hebben of een mentale transitie. Ja, bij mij is het een beetje. Een beetje niet en een beetje wel. Ik ben bijvoorbeeld geboren als meisje, maar mijn borsten weg laten halen. Dus dat is dan een deel fysieke transitie. En mentaal ben ik geen meisje meer, maar geen van beiden. Geen meisje en geen jongen. Dus jij bent ook een van de eerste of tweede persoon in Nederland die een paspoort krijgt met daarin een X. Ja, klopt. Dat moet ik wel even corrigeren. De tweede volwassen Nederlander, omdat ik nu bijna 20 ben, dus dat zeggen ze dat het volwassen is, die inderdaad een X krijgt in het paspoort. Ja, dat klopt. Nou, dan ga je op vakantie naar, noem eens een land, Marokko, en dan kom je daar aan en dan zeggen ze X. Hoe zit dat? Is dat makkelijk? Maak je het er zelf makkelijk mee als je gaat reizen met een X? Weet ik niet. Marokko ben ik al geweest, dus dat hoeft al niet meer. Maar dat weet ik eigenlijk niet. Ik weet er heel weinig van. Er is ook heel weinig over te vinden. Dus ja, ik had eigenlijk zoiets van eens moet de eerste keer zijn en iemand moet het doen. Dus ik ga het gewoon uitproberen. En dan zien we wel waar ik binnenkom of niet. Waarom vond je het zo belangrijk dat jij een X in je paspoort kreeg? Omdat ik geen man en geen vrouw ben. En de enige opties die wij nu hebben is M en V. En dat is niet van toepassing. Dus ik wil eigenlijk of geen M of V, dus eigenlijk helemaal niks. Dat kan even nog niet. Daar ben ik mee bezig, maar dat gaat niet lukken nu. Dus dan was de X dan maar even voor nu goed. Ja. Moet je daar veel voor doen? Op dit moment wel. Ja, op dit moment moet dat via de rechter. Dan ga je naar een advocaat of ga je zelf naar de rechter. Het ligt er maar net aan waar je zin in hebt. En dan zeg je, jongens, ik voel me geen man en geen vrouw. En dan zegt de rechter, oh, dat is jammer. En dan gaan we kijken wat we kunnen doen. En op die manier, het kost een aantal maandjes. En dan is het echt, en dan mag het. We hebben je niet zomaar uitgenodigd, want straks kijken we nog naar de film MFX. Die is gemaakt, dat spiek ik even door, Koen Zuidgeest. Koen Zuidgeest, fotograaf en filmmaker. En die heeft jou ook, we gaan er ook nog wat van zien daar op het scherm, heeft jou ook gevolgd in dit hele proces. Hetzelfde vroeg ik ook al aan Harriet. Ja, we zien hier een foto van jou. Wat zien we hier? Deze foto is gemaakt 4 of 5 dagen na de operatie. Dat was in februari. Op een zondag, dat weet ik nog heel goed. Dit gaat over dat je borsten zijn weggehaald. Ja, dat kun je wel zien hè, met die sticker daar. Ik heb niet iets anders weg laten halen. Het was inderdaad echt borsten, dubbel D zelfs. Dus het was heel erg aanwezig en daar nu niet meer. Dus toen is Koen op en neer gereisd. Vanuit Leiden geloof ik, voor die foto. Ja, hoe is dat om dat zo dan toch ook out in the open te doen? Iets wat zo extreem intiem is en toch wereldveranderend. Dat is gewoon zo. Voor mij is het gewoon zo. Iedereen zegt, ja, wat bijzonder, hè? Wat knap en wat dapper. Maar voor mij is het gewoon zo. Ik ben zo. Ik durf me daarvoor, ik durf daar open over te zijn. En dat vind ik ook heel belangrijk. Ik woon in Drenthe. Er gebeurt dit soort dingen, dat soort foto's, dat zie je niet in Drenthe. Dus ik ben daar gewoon, dat is voor mij heel belangrijk om dat toch een soort om het zichtbaar te maken, zeg maar. Ja, zit er dan toch iets ook van missie achter? Ja, 100%. Ja. Ik ben echt 1000% activist. Ik ben er echt overal mee bezig. Iedereen wil ik graag helpen. Dus dat is wel mijn missie. Ja. Dus je bent eigenlijk gewoon een soort jonge Harriet? Ja, en dan bruin. En dan bruin en uit Drenthe in plaats van Friesland. Wat zien we hier? Dat is een goede vraag. Koen is voor de documentaire naar een aantal landen geweest. En die heeft ook daar foto's gemaakt van de mensen die niet in de documentaire verschijnen. Zoals ik ook niet in de documentaire verschijn. Maar wel dus in zijn expositie. En dit is een transman daarvan. Nu zei je van ik ben 100% activist. We begonnen met Hans. Die zei we hadden vroeger maar een paar termen. En ik vind queer wel een fijne term. Want er zijn zoveel hokjes te bedenken. Oneindig en oneindig variaties. Juno zei het ook al even van er is eigenlijk best wel ook heel veel haat onderling. Tussen alle variaties die eronder vallen. Aan welke kant sta jij van die twee gedachten als je zo activistisch bent? Ik kies niet graag kanten. Hè, zoals ik al geen man en geen vrouw wil zijn, dus ik kies niet graag kanten.
Maar ik vind wel dat we inderdaad, net als Juno ook zegt, we moeten elkaar gewoon steunen. We moeten er zijn voor elkaar. En niet anderen uitsluiten omdat die biseksueel is en jij daar niet in gelooft. Zo moeten we er niet over nadenken. Je moet gewoon iedereen in zijn waarde laten en accepteren. Ja, en waar zit het activisme dan in? Zit het daarin dat jij wilt, laat me in mijn waarde, klaar, punt? Ja, ik denk het wel. En dat er heel veel mensen zijn die anderen niet in hun waarde kunnen, durven, willen laten. En daar heb ik heel veel moeite mee. Vind ik heel lastig dat er mensen zijn die gewoon haat hebben op iemand om zijn of haar identiteit. Dus ja, daar zit het eigenlijk wel in voor mij, ja. Ja, zeker. What's next? Want nu heb je dat hele traject gehad. Die X-status staat er straks. Het paspoort. Zwart gat. Alles bereikt? Nee, zeker niet. Lang niet alles bereikt. Wat ik al zeg, er zijn nog heel veel mensen die elkaar niet in hun waarde laten. En ja, het is heel ver gereikt. Het is heel ver in de toekomst. En dat ga ik waarschijnlijk zelf niet meer meemaken. Maar ik wil toch een stukje helpen daarin. Omdat die onwetendheid en die haat die er nu heel erg heerst, vind ik, om dat wat te verkleinen, om dat minder te maken. En het liefst natuurlijk dat het helemaal weg is, maar dat gaan we niet zien. Dat ga ik in ieder geval niet zien. Maar ik wil daar toch mijn steentje aan bijdragen. Nu krijg jij een X in je paspoort. Weet je al wanneer je hem krijgt? Nee, ja, dat is echt gedoe. Want ik heb nu 3 maanden hoge beroepstermijn moeten afwachten. Die zijn nu voorbij. Dat was al 2 weken geleden. Dus ik heb nu al 2 keer naar de gemeente gebeld van hoe zit dat nou? Kan ik het al aanvragen? Want het is natuurlijk een wijziging in je geboorteakte. Dat duurt altijd even. Maar vandaag heb ik gebeld. Ja, degene die er iets van af wist, die was er niet. Dus dan word ik morgen weer gebeld. Ik word een beetje van het kastje naar het muurtje gestuurd. En ja, dus het is echt afwachten. Ik hoop nog, deze maand. Hoop ik. Dat is heel erg mooi. Dan heb je ook voor jurisprudentie gezorgd. Hè? Dus dan is deze zaak, ligt vast. Daar kunnen andere rechters, andere mensen die dit willen naar verwijzen of naar kijken. Dan hoeven ze dat werk allemaal niet te doen wat jij wellicht hebt gedaan. Heb je ook al reacties binnen van mensen die zeggen, nou dankzij jouw rechtszaak en werk ga ik het nu ook doen, is het voor mij makkelijker? Ja, ik heb sowieso een heleboel reacties van mensen die het willen doen. Wat hun nu op dit moment tegenhoudt is de weg die ze moeten afleggen. Dat kost vaak geld en dat is er niet altijd. Maar ik heb een aantal mensen waarvan ik weet dat ze ermee bezig zijn. Ja, dus dat ik de aanleiding was van oké, nu ga ik het ook proberen. Dus dat is wel heel fijn om te horen. Even de laatste vraag, hele stomme vraag. Waarom een X? Waarom niet gewoon een Z of een K? Ja, omdat de X internationaal is erkend en de rest niet. Dus als je met een Z of een K wil gaan reizen, dan wordt het wel heel lastig. Dus het is dan nog even voor de X. Het liefst niks, maar ja, de X is dan een tussenstapje. X is al bijna niks natuurlijk. Ja. 3 letters minder dan niks. Hartelijk bedankt. Hartelijk bedankt voor je open verhaal. We zien jouw verhaal van andere mensen ook terug straks in de film die we laten zien. Jouw verhaal zit niet meer gelijk aan jouw verhaal. Mensen die hetzelfde meemaken over de hele wereld. Dankjewel. Applaus voor jou en voor jouw verhaal. Dankjewel. Eens even kijken. De dichter. Ja, we gaan nog luisteren naar zo'n mooi erotisch gedicht. En dat klinkt erotiek altijd beter in het Vlaams. Of met Vlaamse tongval dan met een Hollandse tongval. Dus mijn verwachtingen zijn hoog. Applaus voor onze dichter Neil. Ik ga toch geen erotisch gedicht meer voorlezen. Ik heb me net bedacht. Ik ga een column voorlezen. Want ik doe even aan ranzige zelfpromo. Ik ben ook een boek aan het schrijven. En deze column zou misschien de aanleiding van het boek kunnen zijn. Dus ik dacht, ik lees die column even voor. Als dit een dagboekfragment was, zou het kunnen beginnen in de kleedkamer naast het korfbalveld. Hoewel korfbal een gemengde ploegsport is, herinner ik me enkel zwetende jongenslijven. Dit doet vermoeden dat de kleedkamers wel gescheiden waren. Het korfbalveld lag naast het treinstation, waar slechts 1 keer per uur een trein naar de stad stopte. In datzelfde uur reden een 3-tal andere treinen het dorp voorbij zonder vaart te minderen. Aan de andere kant van het korfbalveld lag een bos, met daarachter de lokalen van de jeugdbeweging. Hier huilde ik als een meisje toen ik tijdens een spel mijn handen in een bak met tomatensap en elastiekjes moest steken, omdat ik dacht dat het dode wormen waren. Ik ging naar de jeugdbeweging omdat ik niet meer wilde voetballen. Daarna speelde ik korfbal omdat ik niet meer naar de jeugdbeweging wilde. En later zou ik naar de toneelles gaan omdat ik geen korfbal meer wilde spelen.
In mijn slaapkamer intussen playbackte ik Franse aria's voor denkbeeldig volle zalen, met mijn donsdeken om mijn middel gewikkeld, alsof het een prachtige witte jurk was. In het toilet, op de bovenverdieping van ons huis, lagen verschillende magazines, waaronder een catalogus van Trois Suisse met in het midden een ondergoedkatern. Uit deze katern herinner ik me enkel de blote mannenbasten. Het dorpscafé dat mijn vader uitbaatte was een typische bruine kroeg met voetbal op de buis, luid gebral aan de toog en bier en tieten. En af en toe streek hier het abnormaliteitencircus neer. De enige homoseksueel van het dorp trad dan op als travestiet. Grote hilariteit. En ik zat in de hoek van het café en ik keek naar de andere jongens en hoe ze zaten, met de benen wijd en de schouders breed, of hoe ze stiekem achter het muurtje sigaretten rookten, met de peuk stoer tussen duim en middenvinger geknepen. Hier werden clichés gemaakt en bevestigd. Hier waren de rollen en de regels duidelijk. Onlangs werd mijn vader 50. Vroeger loog ik vaak over de leeftijd van mijn ouders, zodat niemand kon achterhalen dat ze eigenlijk allebei net 20 waren toen ik geboren werd. Ik weet niet waarom, maar ik schaamde me daarvoor. Maar nu werd mijn vader 50 en is het groots feest in de kleine parochiezaal van het dorp. Er wordt goed gegeten, het bier vloeit rijkelijk en dan treedt... het bier vloeit rijkelijk en nog voor middernacht is de meerderheid van de gasten dronken en treedt de postbode op. Hij zingt Vergeet Barbara van Wiltura. Hij doet het voortreffelijk. Er gaan dan ook jaren oefening aan vooraf, want op ieder feest en tijdens iedere uit de hand gelopen caféavond zingt hij Vergeet Barbara. En iedereen klapt en lacht enthousiast na zijn optreden, alsof het de eerste keer is dat ze zijn performance zien. Vriendschappen voor het leven werden hier gesmeed. De In Zaire wordt ingezet, de vrouwen en kinderen dansen de repetitieve choreografie en de mannen gaan roken en de glazen bijvullen. Straks komt er een swing en danst iedereen samen, behalve de introverte gasten, die blijven aan de kant en beoordelen wie van de mannen toch goed kan dansen. Er zal nog enkele uren gedanst, gedronken en gelachen worden en daarna gaat iedereen met de auto naar huis en slaapt zijn roes uit. Ik zat op een stoel en keek toe. Het is alsof ik een caféavond uit mijn kindertijd bekijk. Dezelfde mensen, dezelfde muziek, zelfs de kapsels zijn hetzelfde gebleven. En plots staat mijn vader voor me. Hij kijkt me lichtjes dronken aan en glimlacht. Ik begrijp het, zegt hij. Het is een andere cultuur, maar ja, ik baatte vroeger het dorpscafé uit. Dat laatste zegt hij geaffecteerd, ingestudeerd, onnatuurlijk. Het is een zin die hij zelf nooit zou maken. Hij heeft het gelezen in een van mijn krantencolumns en naar eigen zeggen begrepen. Maar, voegt hij eraan toe, je moet mij ook begrijpen. Dit was mijn leven. Hij wordt geroepen bij zijn bijnaam. Hij moet verder dansen. In het dorp is het altijd mooi weer. Ik heb geen enkele herinnering aan regenachtige dagen. Dank je wel. Dank je wel, Niel. Succes met ook jouw schrijfambities. Niel, onze creatieve duizendpoot. Ja, we zijn bijna aan het eind gekomen van de uitzending. We gaan nog een film vertonen, MFX. Ja. Maar die mij helaas net vertoond worden online, want de meesten die erin zitten, die kunnen dan gevaar rennen, omdat ze in hun eigen loornet veilig binnen mij hun geaardheid. Dus die kunnen we helaas net uitsturen, maar Jim in de Seel krijgen we ook gewoon te zien. We gaan nog wel even een WhatsApp van de regisseur, die op dit moment in Wit-Rusland is op een filmfestival. Goedenavond, mijn naam is Koen Zuidgeest. Ik ben de regisseur van MFX. Ik dacht, ik gun u even een blikje uit het raam van mijn hotelkamer. Ik ben op dit moment in Minsk. Dat is de hoofdstad van Wit-Rusland. En daar ben ik lid van de jury van een filmfestival. Ik ben hier de hele week en dat is ook de reden waarom ik vanavond helaas niet in Leeuwarden aanwezig kan zijn. Dus vandaar even deze korte videoboodschap. Ik wil u ook namens Nadja Hoebe van Human Rights in the Picture, de stichting die de film distribueert en het educatief programma eromheen heeft bedacht, en ook namens HIVOS, die de film gefinancierd heeft, heel erg bedanken voor uw aanwezigheid vanavond. Ik wil ook de organisatie bedanken voor het programmeren van de film en de activiteiten die er omheen zitten. Ik begrijp dat het vanavond een panel is. En dat Nanoa daarin zit. Hallo Nanoa. Hartstikke fijn om je daar weer
En ja, om dat weer te kunnen doen en voor het publiek zeker wel weer inspirerend, dat weet ik zeker. En ik wil ook even van de gelegenheid gebruik maken om te vertellen dat uit deze film is een foto-expositie ontstaan. Ik geloof dat sommige van de foto's te zien zijn vanavond. Ik weet niet of dat op dit scherm is waar ik nu ook op geprojecteerd word of elders. Maar die expositie die hangt nu in het atrium in Den Haag. Het atrium is het centrale plein van het stadhuis in Den Haag. Dus mocht u de komende weken, hij hangt er nog tot eind november, 27 november. Mocht u de komende weken een keer in Den Haag zijn, dan zou ik zeggen, ga zeker kijken. Maar voor nu heel erg veel plezier. En ik hoop dat het een vruchtbare avond wordt vanavond. Ik hoop dat iedereen weer wat leert. En nou, heel erg bedankt dat u er bent en een fijne avond. Nou, hartelijk bedankt voor deze boodschap uit Wit-Rusland. Ja, dit wie dan de uitsturing. De film wordt ASM nog vertoond. Julia, bedankt. Ja, dank u wel. Ja, al uw gasten bedankt en het publiek bedankt. Ja, klap voor hemzelf en voor iedereen die hier te gast weer. De komende dagen op Toosje, Vreed, Satrie, Joen, elke keer om 8 uur is hier een queer film te zien hier in het café in Neushoorn. Gratis toegankelijk, kun je zo binnenrennen als je dat zien willen. Ook als je toevallig even wat oorzien willen als op het filmfestival. En snijdt een beetje om 3 uur met je een gratis queer film. Zorg op Facebook van Neushoorn van het programma. En zaterdag hebben we een speciale film, daar bist u ook bij. Dan hebben we nog een speciale gast. Kun je er wat over vertellen? Ja, klopt. Dan bezoeken wij de film Galore. Dat is een documentaire maken. Lady Galore, ken je hem? Drag queen. Ja, er wordt een beetje knikt. Beetje knikt. In ieder geval, drag queen Lady Galore, die is ik volgen. En daar geven we een documentaire van bezien. Ja, en die is er zelf ook bij, toch? Ja, we doen een Q&A. Dus kom gerust langs en kerst daarna naar de film al je vragen stellen. Juist. Nou, dat wie onze uitzending. We wensen je hem zodra uw scherm net meer voor het grote scherm stiert. Wens je hem volle plezier met de film MFX. En bedankt en tot oren keer. Bedankt.